1 op de 5 Nederlanders krijgt dementie. Bij vrouwen is het zelfs doodsoorzaak nummer 1. Daarom is het belangrijk om aandacht te besteden aan de zoenens van de hersens. Hier had de Hersenstichting zich echt dwaande mee. Om mentaal fit te zijn en gezonde hersenen te hebben, daarmee krijg je ook meer weerstand, gaat je concentratie omhoog, dan slapen we beter. Dus we hebben ook een aantal punten vanuit de Hersenstichting die we aanbevelen om mee aan de slag te gaan. Maar dan is het misschien handig om even wat te weten over hoe zit nou dat in elkaar, hè, dat brein. Nou, dit is een doorsnede van het brein. En wat je hier ziet is dat het brein bestaat uit, even heel globaal, uit grote hersenen, kleine hersenen en de hersenstam. En die hebben allemaal hun eigen functie. En als je bijvoorbeeld de voorkant, de prefrontale cortex, hebben wij heel erg nodig om te denken, te concentreren. Kleine hersenen hebben we weer veel meer nodig voor bewegen en voor evenwicht. En in de hersenstam zijn alle reguliere functies. Bijvoorbeeld, die sturen de hartslag aan, de bloeddruk, onze temperatuur. En met elkaar is het een netwerk van verbindingen die met elkaar samenwerken. En wij hebben namelijk 86 miljard zenuwcellen en dat is nogal wat. En als je een zenuwcel van dichtbij bekijkt, dan bestaat het uit een celkern. Een axon, dat is eigenlijk degene die het signaal verstuurt, zeg maar. En een dendriet, en dat zijn de ontvangers. En die werken met elkaar samen. Dus het is belangrijk om daar goed voor te zorgen. Er binnen 4 dingen die het belangrijk binnen om je hersens zoen te houden. Om voldoende slaap te hebben en ook voldoende uitgerust te zijn. Want slaap helpt ook om, het is een soort wasmachine voor je geest. Je wordt er meer mee uitgerust. Gezonde voeding is een enorm belangrijk. 20% van onze energie en van de voeding die we hebben is nodig voor de werking van onze hersenen. Training, dat wij ook regelmatig onze hersenen uitdagen, is heel belangrijk. En vooral ook heel erg belangrijk is dat wij matig tot intensief bewegen. Dat we minimaal een half uur per dag intensief bewegen. In deze tijd kan dit soms best lastig wezen. Nou ja, zorg in ieder geval voor, wees een beetje bewust van wat je eet. Hè. Zeker als je veel thuis bent, dan is misschien de neiging om te snaaien wat groter. Bewegen is aan de ene kant wat lastiger, omdat de sportscholen en zo dicht zijn. Tegelijkertijd ga er wel op uit, ga wandelen. Slaap is wel iets wat we natuurlijk wel zelf voor kunnen zorgen. En misschien zijn er meer zorgen in deze situatie. Maar neem bijvoorbeeld geen alcohol meer 's avonds heel laat of koffie. Dat is slecht voor slaap. Maar ook blauw licht. Dus ga niet te lang meer voor de tv zitten of op je social media 's avonds heel laat. Maar zorg ervoor dat je gaat slapen, dat je minstens een uur ook echt tot rust komt.